Wat is dat tussen jou en Willem II? Tot nu toe een goed huwelijk, denk ik. Op een aparte manier? Ja, nee, kijk. Tot nu toe ligt het me wel. Maar goed, ik heb ook een aantal wedstrijden misschien wel iets minder gespeeld. Omdat je dan niet scoort of echt beslissend bent. Dus dat is wat de verwachtingen zijn op dit moment. Niet dat ik echt slecht speelde, vond ik helemaal niet de afgelopen wedstrijden. Maar dan is het wel weer lekker om weer beslissend te zijn. En hopelijk smaakt dit weer naar meer. Je zegt, ik speelde misschien wat minder, maar de assisten die je gaf werden ook niet benut. Dan kom je ook niet op het scorebord te staan. Ja, klopt. Ik had verschillende veel meer assists kunnen hebben afgelopen wedstrijden. Maar goed, soms worden ze er binnen geknikt en soms niet. Dat is balen, ook voor mij. Maar ja, tegen Vitesse gelukkig maakt Geraldo hem wel af en winnen die wedstrijd hier. En nu is dit echt lekker, maar ook dik verdiend. Je trok die wedstrijd ook gaandeweg naar je toe, hè? Ja, ik zat er lekker in. En de eerste helft gelijk met die vrije trap. Tweede, derde minuut volgens mij, die ik bijna in de korte hoek binnenschoot. Keeper pakt hem goed. Uiteindelijk Lexi nog met een hele grote kans. Björn een paar keer, Geraldo. Ja, dan, als je ze dan niet scoort, dan weet je in het voetbal. Als ze één kans gaan krijgen aan de andere kant, dan zit hij binnen. Dan is het geen kans, dan gaat hij gewoon erin. En dan gebeurt het ook nog. Ja, dat was wel echt even een klap. Maar goed, in de rust hebben we met de trainer erover dat we gewoon vooral niet iets anders moeten gaan doen. Gewoon precies op dezelfde manier doorgaan. En ik denk dat we dat hebben gedaan. En dan komt dat penalty moment. Sta je er dan helemaal zelfverzekerd? Of denk je dan van shit, dat moet nu wel gebeuren? Want als die misgaat, dan blijft het gelijk. Nee, heel zelfverzekerd. Toen Lex viel, liep ik al naar die bal, naar die hoek. En dacht ik van dit gaat hem worden. 91ste minuut. Eindelijk weer even lekker beslissend zijn. Maar vooral weer die drie punten hier. Vitesse verloren, dus dat is wel lekker. Kun je misschien nog even vertellen hoe die ging? Want ik had naast me iemand zitten die het commentaar gaf bij jouw doelpunt. Die zat te schreeuwen, dus ik heb hem niet gezien. De penalty? Oké, ja. Ik Ricardo Kiesina, die gaf commentaar bij jouw penalty. Oh, serieus? Ricardo. Die is ook hopelijk weer op het veld. Ik wil hem snel terugzien. Rikka. Nee, maar ik schoot hem gewoon lekker rechts van mij, links van de keeper. Normaal ben ik volgens mij twee keer in het verleden voor de andere hoek gegaan. En nu ging ik voor de andere. Op naar de play-offs? Nee, niet zozeer op naar de play-offs. We moeten gewoon met beide benen op de grond blijven. Tuurlijk, ik zeg net ook, Vitesse heeft verloren. Het is lekker. Maar we moeten gewoon wedstrijd tot wedstrijd leven, weet je. En dat moeten we echt doen op die manier. En dan op naar Amsterdam en dan kijken we verder.